Goed lezen kennen is heel wichtig. In deze rieke filmpjes wordt de theorie hoe leesvaardigers behandelen. In de eerste 3 filmpjes hebben wij nog vrij oervlakkig naar teksten zien. In het 4e en 5e filmpje binnen wij wat dieper gaan. In dit laatste filmpje behandelen wij de soorten vragen die je bij een toets, like als die een examen, zien komen kist. Maar ook hoe je citeren maast. Filmpje 6. Soorten vragen en citeren. Iepen vragen. Er binnen vragen die alleen nog maar bij die ene tekst steld worden kunnen. Tekstafhankelijke vragen, maar ook iepen vragen die bij verschillende teksten steld worden kunnen. Dit binnen de meest voorkomende soorten. Verlikingsvragen vraag je naar overeenkomsten of verschillen. Neem in zo'n geval altijd 2 componenten in die antwoord. Een eenvoudig voorbeeld. Hokker verschil is er tussen Doutzen en Thea? Expliciet antwoord: Thea is bekend, Doutzen net. Of impliciet: Thea is mooier. De haardgedachte vraag vraagt naar het wichtigste boodschap uit een tekst. Zorg je ervoor dat het onderwerp van de alinea, tekstpad, tekst en de belangrijkste uitspraak over dat onderwerp in die antwoord voorkomen. Betiden moest zelfs de haardgedachte formuleren. In de kernzin zet de schrijver meestentijds het wichtigste van een alinea, de haatzaak. De oorzinnen binnen dan bijzaak. De kernzin is vaak de eerste of laatste zin van een alinea. Meerkarvragen. Het tal mogelijkheden bij meerkarvragen is, in het geval van die examen, 3 onder mij 6. Optie meest dus A onder mij F. Meestal binnen het 4. De waardering van de mogelijke antwoorden is alfabetisch uit zijn bij de tekstdoelen. Meerkarvragen vormen je liever nog de helft van het examen. Citeren. Als er vragen wordt om een citaat, is het wichtig dat je wist hoe dat noteren worden moet. Zorg goed in de tekst wat je citeren moest en markeer je dat. Het gaat meestentijds om 1 van 3 mogelijkheden. Dat binnen van liets naar grut, een zinpad, dat is een stik van een zin. Een hele zin, dus van haatletter onder mijn punt. Een tekstpad, dat is een grutter stik van de tekst, altijd langer als 1 zin. De manier van citeren: aanhalingstekens iepenje, eerste 2 woorden, 3 puntjes, laatste 2 woorden, aanhalingstekens sluiten en de regelverwijzing. Examentip. Om ervoor te zorgen dat kandidaten net de volle tekst overnemen, maar het idee dat het goede antwoord er dan wel bij zitten zal, krijgt een tal vragen een maximaal woordental voor het antwoord. Bijgelijks, broek voor het antwoord net meer als 15 woorden. Dat maximaal woordental kan ook een aanwijzing aan. Als de vragenbetenkers die de romte van 20 woorden jouwen en die antwoord bestaat maar uit 5 of wel uit 50 woorden, zul er dan nog even goed naar. Haast wat mist, of bist er vierst te diep op ingaan?